Hey! Hey, vlog leuk, gezellig. Hartstikke mooi. Nou, wij zijn wat we het over hebben. We hebben het over Jerry Lee Lewis, the killer. Haha, jawel. Pianist, zanger, oerrebel van de rock and roll, brutst toch in de jaren 50 in de slipstream van Elvis, die alles wat net mocht. Ja, gevaarlijke man. Zeker vonden ze dat in die tijd. Het was een echte rebel. Hij trouwde een machinistje, die wie trekje. En toen gebeurde met zijn carrière, want dat koer vanzelfs net. Maar ja, een rebel loopt zijn nergens wat van onder, dus hij die dat wel. Maar wie het wel echt een rebel? Nou, dat netje bijvoorbeeld van trekje werd in betrouwde. In de omjouwing waar hij leefde, het zuiden van de Verenigde Staten. En wie dat helemaal net in je saap had. En als je zag naar het repertoire wat hij opnam, ja, dat wie nou wel. Jerry Lewis maakte natuurlijk echte rock'n'roll, maar hij nam ik een heel soort countrymuziek op. Noemers van Hank Williams, van Jimmy Rogers, al je voorgangers van hem. Hij nam zelfs een heel soort platen op, mooi noemers uit de 19e eeuw. Dat die haast net niet meer in die tijd. Dat kon net, dat wie ouderwets. Dus een beetje een dubbele figuur, die Jerry Lewis. En hij was natuurlijk echt een rebel, dat wie hij, absoluut. Maar hij wie ik een echte traditionalist. En het nummer wat ik van draai, komt van deze plaat. En ja, dat heet misschien wel een beetje over hemzelf. Dat heet Herman the Healer. Jerry Lewis. Wat leuk zo'n vlog. He lived all alone, but the doggone long. Getting rocks was all he craved. They said he was lazy and just too crazy to face the world outside. But they didn't know all the rocks were gold, and Herman was the richest little man alive. Herman the hermit had to get a permit to get a long haircut. Pretty girl scared him, never went near him, till one day on a mountain high, along came a creature with a lot of pretty features and made old Herman kiss his rocks goodbye. Hey, baby. She carried him to town just to show him around and dress him in the latest craze. While they clipped his hair, you know she slipped downstairs and had them rocks appraised. Now she was told they were solid gold. The wheels started spinning around. The morning paper read, oh, Herman dropped dead, and now she's the richest little woman in town. Herman the hermit had to get a permit to get his long stuff cut. Pretty girl scared him, never went near him, till one day